Daar kunnen ook diamonds in zitten. Oh, heel sick. Ik! Oh mijn god. Nee! Oh mijn god. Nee! Nee! Oh nee, ik ben echt een sukkeltje. Ik ben echt een heel groot sukkeltje. Oh, ik schaam me diep. Oh, wat goed. Maar Bram, knip alles eruit wat er net was gebeurd, oké? Okay? Thank you so much. Oh, wat kut. Ik dacht van, oh, ik moet mijn schild gebruiken. Wacht, ik heb geen schild. Normaal gesproken, als je in de Nether bent, heb ik altijd een schild. Maar nu niet, want ja, hè? Ik ben ook niet in de overworld begonnen. Alright, we zijn hier. We zijn er. We hebben spulletjes. We zijn weer terug. Fijn. Leuk. Dankjewel. Oh mijn god, een guest. Are you kidding me? Daar heb ik echt geen zin in. Ik kan trouwens hier eten van maken, toch? Ja, dat kan ik. Wacht, nee, dat kan niet. Ik heb geen hout bij me. Ik heb nog steeds mijn hout niet. Dus nu moeten we het eerst gaan verzamelen. Dan kunnen we volledig voor eten gaan. En tegelijkertijd kunnen we ook wat van deze gouden nuggets meenemen. Jawel, allee. Die hebben we uiteindelijk wel nodig voor die trading, weet je wel. En om eventjes zo'n... meteen even zo'n schoentje te maken. Een kledingje. Aan de ene kant kan ik je vertellen. Ik wil niet dood door zo'n gozertje weer. Ik kan trouwens nog maar twee keer doodgaan. Anders moet ik meer van dat spul gaan maken. Oh. Moet ik meer glowstone maken. Wat? Hoe kom jij hier ineens van? Oh mijn god. Pak mijn craft table. Go, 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 go. Oh mijn god. Waar kom jij vandaan? Oh mijn god. Oh mijn god. Nee. Ja, maar hier. I'm getting out of here. I'm getting ripped tonight. R.I.P. Alright. En dat ik hier eventjes veilig ben. Kan ik genoeg? Yes, dat zijn er vier. Toppie. Toppie. Ze kunnen me in ieder geval niet meer aanvallen zonder dat ik dit ga hakken. We kunnen even de minimap in de gaten houden. Of ze toevallig langskomen of ze ons willen pakken. Maar dat gaat helemaal goed dit. Oh, ik zie het. Oh, oké. Ik kan trouwens ook gewoon zien waar de kisten zijn. Oké, er zijn er 1, 2, 3, 4 kisten minimaal. Dus dat is ook echt heel sick om te gaan looten, denk ik. Maar deze gozer kunnen we ook eventjes alvast doodmaken. Want hier krijgen we strengths uit. Yeah. Dankjewel. Oké, kunnen we verder naar huis? Laten we ons 70 meter. Ik denk het wel. We moeten alleen uitkijken voor die varkens. Niet voor de pichtjes, maar voor de varkens. Oké, okay, nou, dat is wel al de close. Dus het is best wel aan de hogere kant. Daar is die op zich niet zo heel erg hoog. Kunnen we via een boom kunnen we wel in klimmen. Dus, oh, ik zie daar ook onder. En wat heel fijn dit. Oké, dan kunnen we dat glowstone daar even pakken. Dan kunnen we onze andere glowstone weer omhoog gaan gooien. Ja, hier is best wel wat glowstone. Sick. We hebben geen silk touch. Dus we kunnen ze niet direct meenemen. Maar we krijgen wel in ieder geval het dust. En dat is een fan. Daar kunnen we mee werken. Of we krijgen ook wel gewoon vier dust tegelijkertijd van dit. Dus af en toe ben je wel een force. Dus krijg je nummer drie. Maar hey, als we gewoon in ieder geval een voorraadje hebben. Ook als we doodgaan. Dat we weer een nieuwe in kunnen gooien. Dat we in ieder geval niet in de overworld spannen. Dan gaat het helemaal goed komen. Top. We hebben er 52. Dan kunnen we dat omzetten naar 13 glowstone'tjes. Oké, ik wil weer eventjes hier weg. Ik wil naar boven toe. Ik wil naar mijn plekje waar ik ben gespand. En dat is hier. Oké, dus deze makketjes zijn onze vrienden. Maar deze... Jij bent niet mijn vriend. Get out of here. Er zijn echt heel veel van deze beesten. Uh-oh. Er komen er meer. Au. Ik zei au, gast. Ik kan niet meer rennen. Uh-oh. Speedbuild. Nee. Nee. Alright, we zijn veilig voor nu. Alright, hoe kan ik hem doodmaken? Kan ik hem vanaf hier doodmaken? Zonder dat hij me raakt? Nou, misschien wel. Get out of here. Jij stinkend. Jij stinkend. Mormel dat je er bent. Ik ga met een pickaxe slaan. Ik heb helemaal niks meer. Ik ga met mijn hand slaan. Get out of here. Wacht maar tot ik eten heb. Hoho, wacht maar. Oh, daar zijn ze ook aan het vechten. Heel sick. Oké, wat ik dus wilde gaan doen is... Ja, ik bouw het eventjes hier, omdat daar onveilig is. Want namelijk dit is dus niet... Die kan je dus niet gebruiken als fuel. Oh, ik kan wel een craft table erin gooien. Dat wist ik niet. Alright, heel sick. Want hier kan je natuurlijk ook weer stokjes van maken. En stokjes kan je dan wel weer omzetten naar dit. Geweldig! En over stokjes gesproken, we moeten ook eventjes bols maken. Zo en zo. Heel goed. Oh, ik hoor... Nee. Ik heb geen wapens, gast. Gast, ik heb geen wapens. Dit is oneerlijk. Dit is oneerlijk. You stupid. Get out of here, you stupid.
Oh mijn god, er staat iemand voor de deur. Stinkvakker dat je er bent. Hé, Morrel. Ho. Als ik tools heb, hè. Oh, je wil niet weten, hè. Als ik tools heb. Oh, nee. Ga weg. Gas, ik wil gewoon tools maken. Weet je wat, ik lok hem eventjes weg. Ik lok jou eventjes weg. Kom maar hier. Lekker dier, hè. Ja, je zit daar fijn, hè. Afblokkeren. Nee, shit. Ik dacht dat ik dat kon wel blokkeren. Dat kan dus niet zomaar. Oké. Weet je wat, ik lok hem wel gewoon heel ver weg. Ja, je ziet er wel redelijk naar beneden gevallen. Oké, nu moeten we snel zelf terugsprinten hier. Dat hij ons niet meer volgt. Ja. Go. En dan hebben we geen last meer van hem bij de spawn. Yeah. Oké, we zijn in ieder geval niet meer dood gegaan. Dat is fijn. Dan gaan wij ook eventjes extra stokjes maken voor de tools die ik wil gaan maken. Namelijk een betere axe en een betere pickaxe. Sick. Dan moeten we eventjes nieuwe glowstone in dit makkertje gooien. Ja. We gaan lekker. Hoe gaat het met jou? Waar zijn... Huh? Ik heb het vlees nog uitgehaald. Oh mijn god, ik schrok me de kleding. Ik dacht, wat? Mijn vlees is weg. Ik had mijn vlees gewoon niet meer, sorry. Geen enkel probleem. Ik kan eten. Give me some nice fleecy. Yes, not vlees. Dan laten we een soort van mini-basisje maken. Zodat we in ieder geval hier kunnen overleven. Hallo meneer Makkie, ik ben even mijn huis aan het bouwen. Vind je het erg? Blijkbaar wel. Nou, dit is tot nu toe mijn basis. Heel sick, open basis. We moeten het gewoon vooral eventjes dicht gaan gooien voor die varkens. Die willen me nog wel eens aanvallen. Deze zijn ook natuurlijk wel zo gevaarlijk als ik ze gewoon een tikje geef. Maar buiten dat gaan ze me niet aanvallen. Ho, ze worden ineens agressief. Waarom? Geen idee. Waarom worden jullie boos? Wat zijn jullie aan het doen? Oh, ze zijn aan het vechten met van die gozerts. Misschien krijg ik misschien wat gratis vlees eruit. Dat zou sick zijn. Nou, hup. Go. Attack. Attack my minions. Go. Lekker gast. Thank you so much for the fleensie. Zo, we hebben hier een geweldige entrance. Dit is onze basis. Is hij niet sick? Ik vind hem heel ziek zelfs. Ik wil niet weten hoeveel tijd ik in mijn baas heb gestopt. Ik hoor jullie wel eens af en toe zeggen van... Ja, hallo. Van ja, deze persoon heeft echt een hele vette baas gemaakt ooit. En die heeft een vette baas gemaakt. Gast, heb je wel eens naar mijn baas gekeken in mijn Nether Survival? Nou. Dan weet je bijvoorbeeld een vette baas is. Goed, laten we hier eventjes... Ik wil eigenlijk daar wat gaan bouwen. Maar deze goos staat ervoor. Thanks, bedankt. Want ik moet namelijk weer een pickaxe maken. Laat ik ook eventjes een dubbele kist maken. Zodat ik spullen erin kan stoppen. Eigenlijk dat hierboven zetten. Do you mind? Ja? Nee? Gast! Oh, mijn kist open! Oh mijn god. Oh ja, dat ben ik heel vergeten. Wacht. Blokkeer. Ik heb het gevoel dat ik zo meteen werd aangevallen. Oh mijn god, ik vergat dat helemaal. Het openen van de kist is een no-go bij hun. Oh mijn god, wat dom. Oké, zijn er makkertjes hier in de buurt die nog boos zijn? Nee. Misschien daar beneden wel, maar die moeten maar gewoon even zich gedragen. Oh mijn god, ik was het compleet vergeten. Ik zou ook, do you mind? Echt compleet erbij van, ja, I mind. Oh, wat gebeurt er? Zo, mijn huisje is af hoor. Hij is heel sick geworden. Even kijken of je ook deuren kan maken hoor, met dit hout. Mooi wel toch? Ja, je kan. Maar ik denk dat ik eigenlijk van deze deuren wil gaan maken. En de reden is omdat ze er alsnog niet doorheen kunnen. Maar, in ieder geval, ik kan hier wel gewoon doorheen. Maar hun niet. Maar dan kan ik alsnog gewoon kijken wat er buiten gebeurt. Snap je? Ik kan gewoon lekker dubbel opdoen, zo. Dubbele bescherming. Dat is gewoon sick. Oké, wat is ons volgende plan? Ik denk dat het beter is voor mij om eventjes hierin te gaan concoloren voor kisten. Dan ga ik nu eventjes wat spul hierin gooien. Omdat ik het niet nodig heb. Trouwens, die pols wil ik wel graag meenemen. Dit vlees wil ik nog eventjes koken als het kan met wat stokjes. Ook denk dat het wel handig is om een extra pickaxe mee te nemen voor het geval dat. En een crafting table on the go. Dat kan denk ik nooit verkeerd zijn. Zo, alright. Ik ben prepared, baby. Yes, very yes. Oké, laten we eens eerst naar de dichtstbijzijnde gaan hier aan de linkerkant. Hoe erg is trouwens... Oh, mijn onderboot zijn niet eens bijna gebroken. Wat goed. Hé, makkers, als jullie nou eventjes niet met mij gaan vechten... Dat zou ik sick vinden. Ik heb alleen zo gigantisch veel blokjes. En ik zit hier wel een beetje in het nauw gedreven. Maar ik ga even via de bomen. Wat gaan we doen? What's called a pro gamer move? Hiya! Oké, ik wilde op de liaan landen. It didn't work as expected, oké? I'm sorry. Op zijn minst ben ik niet dood gegaan. En dat
is een absolute win. Ik heb allemaal Blackstone bij me. Dat is echt gewoon totaal niet slim. Ho. Ik had goud gemined. Dat vinden ze niet leuk. Hoeveel zijn het er? Dat is eentje. Alright, die kan ik wel aan. Hoppa. Dat zijn er drie. Dat zijn er ineens drie. Alright, dat... Weet je wat? Ik voel het ineens niet meer. Om hier te zijn. Alright. Ik weet dat we gouden makkertjes zijn. Maar ook weer niet. Doei. Oh mijn god. Alright, daar zit ze lekker te loeren. Daar zit eentje lekker te loeren. Het is wel gezellig hier. Maar ik denk dat ik even zo'n lekker gezellig trappetje ga maken. Zodat we altijd naar boven en naar beneden kunnen. Wanneer we maar willen. Oh, en we hebben eindelijk de achievement, baby. Let's go. Oh, heel veel eten daar. Ik zie daar ook een blaze mannetje. Die moeten we denk ik ook hebben. Maar waar was het ook alweer? Het was hier zo, hè? Nu moet ik naar die kant op gaan. Waar de blaze is. Goddammit. Oké, daar moet ik heen. Voor de waarschijnlijke kisten. Alleen dan zie je heel veel lava. Dus dat wordt wel een klein beetje gevaarlijk. Ja, perfect. Oké, ik zie daar wel een spawner. Dan moeten we opletten dat we niet door de spawner geraakt gaan worden. Ik moet wel een beetje die kant op. En ik heb niet heel veel blokjes meer. Dus ik denk dat ik op mijn blackstone moet gaan bouwen. Nu het nog kan. Dan ga ik dood. Alright, weet je wat? Nee. Ik ga eventjes schuilen. Want ik heb het gevoel dat ik één keer door zo'n ding word geraakt en ik dood ga. We gaan hier eventjes langs. We gaan even wat gold meenemen. Het ziet er heel goed uit. Oh, er zit hier wel een gigantisch gat in de lava. Dat kan gebeuren. Oh, en pick it is kapot. Gelukkig heb ik er tweede mee. Heel sick. Oké, dat heeft hij net gedaan. Dan kunnen we nu weer hier verder langs. Ja. Nee. You blaze god, stop. You stop. Ik moet denk hierheen. Hier zo. Klinkt heel goed. Hier is het begin. Ja, het begin van een fortress dingetje. Wat binnen is. Dat is fijn. Die zijn in ieder geval geen blaze rods. Of in ieder geval minder te vinden. Nu kunnen we het gebruiken van de minimap voor het zoeken naar kissies, baby. Let's go. Iron! Yes. We hebben echt totaal niks aan een paar dingetje. Maar dat geeft niet. Oh. Back. Gold. Heel goed dit. Oh, nog een kistje daar. Nog een kistje. Heel veel kistjes ook. Ho. Dan moeten we dat zo bouwen, hè? Hij kan niet hier doorheen, toch? Nee. Cool. We kunnen hem in ieder geval killen zonder dood te gaan. Dat is in ieder geval heel belangrijk. Dat we niet doodgaan. Dankjewel. Oké, daar zitten twee diamonds. Oh my god. Wat goed. Eigenlijk hebben we er nog eentje nodig. Dan kunnen we uiteindelijk ook netherite gaan maken, toch? We kunnen van een diamond iets kunnen we netherite maken. Dat zou sick zijn. We gaan kijken op de map. Ik weet niet of er nog wat zit. We kunnen N gebruiken. Dan weten we dat er nog een paar kistjes zijn. Voor mij hier zo, hierachter. Oh, ja, daar zie ik er eentje. Daar zie ik een kissie. Maar ik hoor ook een skeleton. Het lijkt een horror game, joh. Hallo, ik ben hier. Ja. Ga jij eens even lekker dood. Is er nog meer? Nee, top. Twee zadels. Sick. Dankjewel. Hebben we echt nodig. Mine deze. Alright, zie je. Oh, meer diamonds. Ja. We kunnen een zwaard maken. En we kunnen een pickaxe maken. Oh mijn god. Wel eens een voor netherite gaan zoeken. Dat zou sick zijn. Even kijken. Daar zit er die kant op. Zit ook nog heel veel kisten. En nog meer kisten aan de linkerkant. Echt insane heel veel kisten. Oh. Calm down, cowboy. Ik ben echt zo blij dat dit een ding is. Dat ze drie hoog zijn minimaal. Dat is zo fijn. Alright, hier zit er nog een kissie. En dat we de minimap kunnen gebruiken om deze te vinden. Dit was een matig kistje, kan ik je vertellen. Dus neem ook wel mee. En dan zitten er hier nog twee uit mijn hoofd. Moeten we deze kant op. Ik kan geen potions gaan... Kan ik potions brewen? Geen idee. Laten we ze maar gewoon meenemen. Ook we hebben er best wel wat. Ik hoor makkertjes hier. Maar zijn hier niet. Iron. Really good. Yes. Hallo. Skeleton makkertje. Oh. Nou. Hey. Hallo. Hoe is het met jou? Kom maar hier. Trouwens, jou hoef ik helemaal niet te bevechten. Want hier zit helemaal niks meer. Oké, ik zie er daar nog eentje. Dan zit hier zo achter. En dan zit hier niks, hè? Maar het zit hier toch? Of is het boven? Oh, het is waarschijnlijk boven me. Oh. Oeh, het raakte me. Het raakte mijn kontje. Oh, de ladder. We hebben hier een ladder. Aha. Maar of course. Het is gewoon hier. Twee kistjes zelf. Wat? Waren hier twee kistjes? Oh, inderdaad. Zijn dat er gewoon twee? Sick. Hier zit niet heel veel in. Kistje nemen mee. Dit is trouwens allemaal fuel, hè? Het is gewoon over... Gold! Heel sick. Natuurlijk allemaal gewoon gebruiken. We kunnen dit aantrekken, trouwens. Heel erg bedankt. Oké, dan hebben we alleen nog aan het einde hebben we nog wat kistjes die we kunnen gaan verzamelen. Dus gaan we ook zeker weten... Doe! Oké, 1, 2, 3... Auw. Dat deed pijn, gast. Dat deed heel veel pijn. Ik heb nog... Oh, die nemen we mee.
Die nemen we mee. Heel erg bedankt. Helaas hebben we nog geen schild. Kunnen we wel gaan maken, aangezien we nu iron hebben. Oké, even zien. Het was hier zo ergens, toch? Hallo? Hé, hey, de kistjes staan deze niet meer op. Hallo? Ik denk dat we hier naar boven moeten gaan. Voor de kistjes. Hell yeah, ik ben de best map persoon ever. Zo, ik kan ook denk ik wel gebruiken dit. Flint en steel is vast ook wel ergens handig voor. Geen idee voor wat. We hebben echt te veel zadels. En hier nog een diamond. Oké, we kunnen ook een diamond axe maken. In plaats van een diamond zwaard. Dat kunnen we zeker weten doen. Ik heb hier denk ik alles wel geloot wat er bestaat. Dus ik wil eigenlijk weer terug naar huis toe gaan. En het is een goed dagje zo. Goed dagje.